Zo, ja, hallo, even deze. Jan heeft zijn Piaggio gekregen en kijk, ik heb merchandise. Get Rusty Cars. Dus nu ga ik lekker... Wow! Dus nu ga ik lekker rusty worden onder de Piaggio. Nou, als het goed is moet hier onder het flappy toegang tot de motor zitten. Ah. Huh? Nee. Ah. Zit helemaal niks. Jongen, ik was al helemaal blij. Zo van, oh, daar hoef ik er niet onder te kruipen. Maar nee hoor, ik ben natuurlijk weer de enige die een Piaggio heeft. Waarbij je wel onder moet kruipen als een konijn. Wat ik vandaag wil doen is, er zit geen benzine meer in. Dus ik moet de benzine mengsmering aanmaken. En ik wil even naar de gaskabel kijken. Want we hadden een paar keer dat hij zo enorm bleef hangen. Terwijl je gewoon gas losliet. Dus daar moeten we even naar kijken. En ja, ik moet gewoon een nieuwe gaskabel bestellen. Maar even kijken of het goede dikte is en zo. En een nieuwe band. Met velg. Dat is ook wel interessant. Hier allemaal scheuren. Cracks. Ik ga even de banden, de maat opnemen en dan ga ik deze vervangen. Ik dacht gewoon alle drie te doen. Deze ook? Oh nee, deze ziet er echt prima uit. Nee, die is echt prima. Papa kwam niet. En deze... Ja, deze ook. Gewoon de twee achterbanden. Dat is ook wel mooi, links en rechts. Ja. Oké. Dus even een beetje benzine erin doen. Je moet hier. Oké. Dus nu... Ik moet uitrekenen. Hikri, hoeveel is 2% van 100 liter? 5. 5, oké. Ik heb een litertje bij de benzinestation getankt. Of 10 liter. En nu ga ik liter voor liter ga ik het in die tank doen van de Piaggio. Kijken hoeveel liter erin zit. Dat is 1 liter veel. Kijk, het is helemaal paars. Daar gaat het erin. Tank dan. Oh, dit is helemaal de tank zo. Ja, wat zou het zijn? 5? Nou, ze zeggen op internet dat er zo'n 10 liter in die tank gaat. Dus ik heb eigenlijk helemaal geen zin om dat 10 keer met zo'n flesje heen en weer te zeulen. Dus ik gooi er gewoon 10 liter in en let ik gewoon een beetje op of die overstroomt of niet. Misschien is het wel handig als ik mijn lampje erbij heb dan. Benzine in. Daar is het. Benzine. 200 mm is tot hier. Want 10 liter en dan daar 2% van. Zoveel olie moet erin. Dus dat is 0,20. Dus dat is 20 milliliter. Nou, dat zijn wel 10 dopjes. Nou, ik doe het dus verkeerd. Dit is 200 milliliter. Ik moest 20 milliliter hebben. Morgana. Oh, oh. Daarom kan ik niet koken. Dus toch 2 dopjes. 2 dopjes. Dat zei die verkoper ook. Ik doe gewoon 2 dopjes. 2 dopjes is 2 dopjes. Wel motorolie. En een klein beetje. Oh. Zo.
Nou, aan deze fles te zien van de verkoper is het wel de goede fles, want hij is helemaal goor. En ik merk ook nu met die dopjes erin gieten dat hij ook helemaal goor wordt. Schudden. Beetje schudden, toch? Wat ik even wil bekijken is de gaskabel, want die gaskabel die bleef een beetje hangen. Even kijken of ik deze een beetje kan oliën en even die gaskabel vinden, dat ik gewoon die kabel kan vervangen en oliën. Eraf. Even kijken of ik hem achter kan vinden. Hierin. Dit hangt sowieso los. Wat is dit dan? Dat was iets met de lucht. Even aan de gashendel zo gassen. Zonder aan te maken. Ja, zonder aan te doen. Gewoon. Oké. Daarachter is het een grijze kabel. Volgens mij die de gaskabel is. Oh, hier. Ja, hier is het ook grijs. Gaat hier achter. Hier. Ja, oké. Even de handrem. Oh, hier zat een handrem. Die is er gewoon af. En dit is dus de handremkabel. En die is helemaal een hoesje. Of de gas bedoel ik. En die. Ja, dan moet toch dit eraf. De dashboard. Oeh. Die gaat voorlangs. Die gaat achterlangs. Zo. Even kijken. Ik ga nog even een bijzondere vogelsoort. Oké. Even handremmetje losdraaien. Met een doorgedraaide inbus. Nee, valt mee. Zo. Oké, inkijken. Ik denk dat hij eerst aan de andere kant los moet. Aan de achterkant. En dan kan ik hem hier trekken. Nu heeft hij weerstand. Deze is het niet. Dit is hem. Ik ga hem er even afhalen. How to remove accelerator cable AP50. Ja, dat heb ik niet. Nou, ik moet nu mijn zoontje ophalen, dus de tijd is alweer voorbij. Het is niet gelukt om hem nog af te halen. Dus meer YouTube tutorials kijken en zo. Meer onderzoek.